Nos recorre recientemente Corte de Justicia conoce una restauración total, un proyecto de 5 fases que poco a poco está llegando a su final. Por lo que se trata de edificio MES, presidente de gemeenschappelijke Hof, está considerado SAGE como un edificio excepcional que seguro está una inversión atractiva para el futuro de Corte. Wij voelen ons bevoorrecht als rechters dat wij in dit gebouw recht mogen spreken. En ik heb al bij de opening gezegd, wij willen de vestiging Aruba graag laten groeien. Meer taken hier laten vervullen, onder meer bijvoorbeeld de belastingrechtspraak, maar misschien ook nog andere taken. Het gebouw nodigt ons daarvoor uit. En ik denk dat met een dergelijke investering die het land Aruba heeft gedaan, het ook onze plicht is om daar een goede inhoud aan te geven. Ten tweede denk ik dat het een grote aantrekkingskracht uitoefent op nieuwe rechters. We zijn bezig om nieuwe rechters op te leiden, ook rechters vanuit Aruba. En met een dergelijk gebouw zou je eigenlijk in de rij moeten staan om bij ons te komen werken. El proyecto aquí está uno que cuesta alrededor de 4,5 millones de florins para tanto restauración, renovación y ampliación de tanto edificios como Willem de Zwijgerplein.